Zo, we gaan nu de Coronado-brug over. Jacco, kijk eens links. De Coronado Bay Bridge. Hallo. Daar is Arjan wel voor je kijken, lieverd. Oh ja. Dank u. Het is wel een redelijk hoog bruggetje. Het is een enorme brug. Daarnaast zie je een Navy ship liggen. Echt huge to the max. Kijk even naar links, zie je downtown San Diego. Als je helemaal links ziet, daar zie je de oorlogsschepen liggen, de aircraft carriers. Ja, daar links. helemaal in de verte. Een beetje veel auto's. Nou, volgens mij kun je het nu wel een beetje zien, toch? Ja, je kan het wel een beetje zien. Beetje Nou, we jammer zijn het van hoogste punt van de berg van de- alweer voorbij. Ja. Rechts kun je ook nog de dok zien van de marine. Ja, Hier. hier. Het is een enorme baai, al hier. Ja, we gaan nu San Diego in.